Maar dit komt dus allemaal uit onze vuilniszakken. Ja. Die grijze vuilniszak die wordt bij de verbrander gebracht. Die gaat verbranden. Ja. En dan ontstaat er een as wat je hier ziet liggen. Onvoorstelbaar, hè? Ja. Hoeveel moeite men ervoor doet om dit voor elkaar te krijgen. Ja. Toch? Kijk nou. Oh. Verrukkelijk. Wat een bizar landschap. Ja, hè? Een niveautje hoger zijn we nu weer, hè? Op de duurzaamheidsladder. Kijk eens hier, joh. Het zijn een hele hoop vuile zakken bij elkaar. Oh, oh, oh. Dit hebben wij toch maar als Nederlanders eigenlijk allemaal maar bij elkaar verzameld. Ja, en op een of andere manier gaat het ook weer helemaal terug Nederland in. Al die zakken verzamelen zich in jouw vuilniswagen. En dat komt dan hier naartoe. En dat gaat zo weer terug. En dan gaan die mensen weer vegen. Gaat weer in die vuilniszak. Dit is duurzaam. Dit is duurzaam. Dit is circulair. Dat levert een bepaalde ontroering bij je op. Dat levert een enorme ontroering bij me op. We zien ons graag als proper volkje. De boel keurig aangeharkt, opgeruimd en netjes. En toch maken we er iedere dag, dag in dag uit, een enorme bende van. Want tegenover al ons gemak staat een steeds vollere vuilnisbak. Afval. Lang was het een probleem. Maar nu is er iets wonderlijks aan de hand. Onze rommel zou grondstof geworden zijn. Sommigen zeggen zelfs dat afval niet bestaat. Maar klopt dat wel? Het is elke week weer volle bak vooruit. Het afval moet naar de straat. En van alle rotzooi die we maken, spant de rest van alle reststromen nog altijd de kroon. Grijs huisvuil. Iedere Nederlander is nog altijd goed voor zo'n 200 kilo per jaar. Waar blijft al die troep? Ik wil het weten en begin bij het eind. Ik heb een afspraak met de vuilnisman. Hey, hallo. Goedemorgen. Hi, ik ben Teun. Ik ben Koert. Koert, de vuilnisman. Dat ben ik. Ja, ik ook. Hey, heb jij enig idee waar dit eigenlijk heen gaat? Dit gaat naar de verbrandingsovens. Zou ik mogen zien hoe dat gaat? Ja, tuurlijk. Kan ik een stukje mee? Ja? Ik heb kleding pakken, want anders mag je niet mee. Oh, dan kan ik achterop de wagen. Ik kan die achterop de wagen. Oké, leuk. Nou, daar droom je als klein jongetje af van. Ja, altijd zwaaien. Ja. Hallo. Netjes hoor. Is er nog veel afval, heb jij het idee? Ja, het blijft veel afval, ja. Ja? Het is onontkoombaar eigenlijk. Ja? We halen ongeveer met zo'n auto 10.000 kilo uit een wijk. Hier zit 10.000 kilo afval in? Er zit nu 10.000 kilo afval ongeveer in, ja. Jeetje, maar je ziet hoeveel van dit soort auto's je ziet rijden. Dan gaat het echt om miljoenen kilo's per dag. Juist. Daar staan mensen niet bij stil, Nee. Denk ik. Yes. Nou begint het echte werk. Nu begint het. Ja. Wat moeten we doen, Koert? Als je hem zo pakt, ja. Schuin houdt, ja. En zorg dat de onderkant als eerste deze stang raakt. En dan naar voren drukken. Juist. Wow. Ah. In één keer. In één keer goed. Ah, je bent vuilnisman, als je bent het niet natuurlijk. Deze kant naar voren, hè? Ja. Ja. Altijd schuin aanbieden en in één van de hoeken drukken. Ja, juist. Helemaal goed. Schuin aanbieden. In een hoek houden, dat is gewoon het hele ding. Yes, daar gaan we. Oeh, dit is een zware. Zware? Zware. Jij had een hele zware, hoor. Die was echt zwaar, ja. Klopt gewoon niet, hè? Klopt gewoon ook niet, nee. Maar ja, mensen hebben gewoon een hele hoop rotzooi. Daar moeten ze vanaf. Klopt. En dan denken ze, nou, laat de vuilnismannen maar meenemen. Ja, snel eraf. Ja. Ja, sorry, ik zat te praten. We moeten wel door met het werk. Nee, geen probleem. Ja. Hé, maar Koert,
ik zie niets hier. Van afval naar grondstof. Ja. Dus dit, wat we hier allemaal doen, dat wordt ook allemaal weer grondstof? Ja, afval bestaat eigenlijk niet. Oh. Dagelijks worden er duizenden vrachtwagens mee volgeladen. Maar afval mag onze rommel eigenlijk niet meer genoemd worden. Volgens de vuilverwerkende industrie bestaat dat namelijk niet. Maar hoe zit dat dan? Goedemorgen, wij mogen u van dienst zijn. Zeg, ik lees op jullie website dat afval niet bestaat. Klopt. Hoe zit dat dan? Ja, we recyclen alles, hè, zodat het weer opnieuw gebruikt kan worden. Oh, dus ik voel me wel eens schuldig dat ik als ik toch weer zo'n volle kliko heb. Maar nu begrijp ik, dat wordt gewoon opnieuw gebruikt. Dus ik hoef me nergens zorgen over te maken. Nee, dat klopt. Ah. Waar zijn we nu, Koert? We zijn nu bij de stort. Hier komen alle vrachtwagens van ons, van het GHD, komen lossen. Oh, wauw. Dat hebben wij net samen allebei opgehaald, hè? Wij opgehaald, ja. Ja. Dus dit is een gigantische bak vol met afval. Dit is een trailer. Een trailer? Vrachtwagentrailer. Hoezo? Maar waarom stort je afval weer in een vrachtwagentrailer? Omdat dit is de vervoer naar de verbrandingsovens. Maar dat verbranden, dat is toch hartstikke zonde? Nou, dat valt ook wel mee, want de verbrandingsovens wekken daar weer nieuwe energie voor op. Oh, dus, oké. Okay. Dus dat is ook weer, het verbranden wordt nieuwe energie van opgewekt. Dus eigenlijk... Het is eigenlijk gewoon dus of het wordt gerecycled of er wordt energie opgewekt. Dus het is eigenlijk één grote duurzame affaire die je vindt. Eigenlijk wel, ja. Je kan het zien als een nieuwe bouwsteen voor de volgende generatie. Een nieuwe bouwsteen van de volgende generatie? Voor de volgende generatie. Waar haal je die teksten vandaan? Weet ik niet. Nee. Lang was ons vuilnis een probleem dat zich ophoopte op vuilnisbelten. Nu is het handel. En laat het maar aan de handel over om rotzooi te verkopen. De spil waar dit hele zootje om draait, is de zogenaamde circulaire economie. Maar wat is dat eigenlijk, circulair? Ik vraag het onze nationale afvalprofessor en Nobelprijswinnaar Ernst Worrell. Meneer Worrell, ik zeg C-woord. Ja, het C-woord. Ja, circulair of de circulaire economie. Ja. Wat is dat? Het idee van een cirkel is dat iets rond blijft gaan. En dus het idee van de cirkeleconomie is dat het materiaal waar rond gaat en liefst nog als product. Maar als je kijkt naar onze huidige economie, dan is die niet rond. Want we nemen grondstoffen die graven op uit de aarde of uit olie. En daar maken we iets van en dan gooien we het weg. En dat is lineair, want het is geen cirkel. Maar is dat verbranden van afval zoals we dat dan nu doen, is dat dan circulair? Ik denk dat de hoeveelheden waarin we nu afval produceren, dat heeft niks met de cirkeleconomie te maken. Dat is gewoon door onze oude lineaire economie. Kijk, als ik kijk naar de historie, hè, dan hadden we natuurlijk heel veel afval in Nederland. Dat storten we in de vuilstort, de vuilnisbelt. Maar we zijn een dichtbevolkt landje. Dus daarom is Nederland een van de voorlopers geweest wereldwijd om meer te verbranden. Omdat we gewoon de ruimte niet hadden voor al die vuilnisbelten. Er is fors geïnvesteerd in infrastructuur en meer vuilverbranders. En we hebben eigenlijk in Nederland veel te veel capaciteit gebouwd. We hebben te veel afvalverbrandingsinstallaties. We hebben te veel afvalverbrandingsinstallaties voor de hoeveelheid afval die we in dit land produceren. Ja. En wat is het gevolg daarvan? Dat vullen we dan maar met geïmporteerd afval om die ovens maar aan te houden. Geïmporteerd afval? Wij importeren afval en dat afval wordt dan hierheen gebracht en verbranden we hier vrolijk. In totaal telt Nederland inmiddels 13 centrales waar ons vuilnis wordt verbrand voor stadsverwarming en elektriciteit. Maar er wordt niet alleen met onze eigen rommel gestookt. Om alle schoorstenen te laten roken, halen we ruim 1,7 miljard kilo huisvuil uit andere landen. Een van de nieuwste installaties staat in Moerdijk. Dit is dus afval uit Ierland. Ja, uit Cork. Cork, daar ben ik wel eens geweest. Ik ken nog niet. Nee? Jij kent alleen het afval uit Cork. Ja.
En ja, die komt ons voorzien van afval, voor onze afvalenergiecentrale. Die komt ons voorzien van afval? Ja. Ja, dat klinkt gek. Ja, ja. Hey, wij in Nederland importeren ongeveer een kwart van het afval voor afvalenergiecentrales. Afval is toch iets vies waar je van af wil? Waarom halen wij het dan hierheen? Ja, we wonen met z'n allen in Europa. En in Europa wordt nog 60 miljoen ton afval gestort. Dat is de grootste bron van methaanemissies. Methaan is een heel agressief broeikasgas. En dat voorkomen we daarmee. En daarnaast is het natuurlijk ook gewoon onze business. En wij hebben vrije capaciteit. Nou, die willen we graag nuttig inzetten. En er uiteraard ook mee verdienen. Ja, dus hoe meer de motor blijft draaien, hoe beter. Nou ja, wij willen inderdaad natuurlijk op vol last het liefst draaien. En als wij daar dan mee kunnen voorkomen dat andere landen hun afval niet meer hoeven te storten. En wij dat hier in de hernieuwbare energie op kunnen zetten. Dragen we ook goed bij aan de maatschappij. Ja, maar afval is dus een business. Absoluut. Ja. Het is trouwens wel gek dat je het over afval hebt, want ik hoor de hele tijd afval bestaat niet. Ja, dat klopt ook. Wij zien het ook eigenlijk niet als afval. Maar jij noemt het de hele tijd afval. Ja, dat inderdaad ook de kijker thuis, die kent het woord afval. Ja, maar inderdaad, voor ons is het ook gewoon een brandstof om hernieuwbare energie te maken. Dus voor de burger, voor de leek, die ziet het misschien als afval, maar het is eigenlijk een grondstof. Ja, een grondstof of een brandstof. Een waardevolle brandstof. Ja. Kijk eens even. Oh ja? Ja, vind je het mooi? Ja. Maar nu rijden dus die vrachtwagens, die rijden nu af en aan om het vuilnis van het schip hierheen te brengen. Ja, ja. En die knijpen de balen kapot. Ja. En schuiven dan eigenlijk het losse afval in onze afvalbunker. Ja. En vanuit daar wordt dan weer de afvalenergiecentrale weer gevoed om energie te maken. Daaronder is de afvalbunker. Ja. Ja. Moet u dan veel betalen voor deze grondstof? Nee, dit krijgen we. We krijgen een beperkt bedrag mee. U krijgt geld mee ook nog? We krijgen ook nog geld mee. Ah. Is dit nou een voorbeeld van circulaire economie of niet? Nou, onze afvalenergiecentrales hebben in ieder geval een plek in de circulaire economie. Ja. Dus dit is natuurlijk geen volledige recycling. Maar uiteindelijk, uit elke recyclingproces komt een residustroom, een reststroom die je niet kan recyclen. Afval. En dat is inderdaad restafval. Je ziet ook af en toe de kraan daarachter eventjes de afvalenergiecentrale vullen. Ja, dus die is ook aan het mengen. Dan zie je de kraan voorbij komen. Jeetje, wat een gigantisch ding. Ja. Als je dit ziet, denk je toch wel van wat gooien we toch een hoop weg met z'n allen. Absoluut, ja. Zelfs op het moment dat er al serieus ingezet op meer recycling in Nederland, zijn er nog steeds nieuwe AVI's gebouwd. Bijvoorbeeld in de Moerdijk. Dat zijn installaties die zijn gebouwd op het moment dat men wist dat de hoeveelheid afval omlaag zou gaan. Het voorval is dat ze er nu staan, dat niemand er geld op wil verliezen, natuurlijk. Maar dat is toch heel tegenstrijdig aan het idee dat we mensen moeten opvoeden om minder afval te produceren? Precies. Want de oven moet branden. Wat vindt u daarvan? Nou, ja. Ja. Ik vind het eigenlijk niet zo slim, want... U bent Nobelprijswinnaar, dus u kunt wel een beetje bepalen wat slim is en wat niet slim is. Waarom vindt u het niet zo slim? Dan kan het aantrekkelijker zijn om dan bijvoorbeeld maar wat meer te verbranden, omdat het goedkoper is dan op een andere manier te verwerken of in te zamelen. Jeetje, wat een herrie! Ja, kan je wel zeggen, ja. Ja, in deze installatie is onze stoomturbine. Ja. Deze is nog geopend door Mark Rutte 2 jaar geleden. Dan moet het wel goed zijn. Dus dan moet het wel goed zijn. Ja. En hier maken we zeg maar van de stoom die uit de afvalenergiecentrale komt, ja, maken we elektriciteit voor 400.000 huishoudens. We leveren ook aan de omliggende industrie.
Ja, maar daar noemen we geen bedrijfsnaam bij. Oh, we noemen er geen bedrijfsnaam bij, oké. Okay. Maar goed, ik heb gezien welke bedrijf dat dan is. Dat is Shell. En het is natuurlijk wel grappig dat je dus zomaar duurzame energie levert aan Shell. Is dat dan ook, is ook weer een soort vorm van circulair denken dan? Zie je het grap, de grap er niet van in, zeg maar? Ja, huh? Ja. Het is omdat ik om Shell gaat. Nee? Nee, wat is nou, de grap? Shell is toch een olieproducent? Ja? Ja, dus jij bent in bezig met duurzame energie. Dat lever je dan aan Shell. Dan kunnen ze op een duurzame manier olie raffineren. Op een duurzamere manier olie raffineren? Ja. En we kunnen dat makkelijk verdubbelen. Duurzame energie? Ja, uiteindelijk is dat het hoofdproduct wat eruit komt, ja. Ja, en verder, wat komt er verder nog uit dan? Nou, verder hebben we nog assen die eruit komen. Verbrandingsassen. Wat zijn dat? Ja, dat is eigenlijk hetzelfde als dat je bij je open haard thuis hout verbrandt. Daar hou je ook assen over. Nou, wij ook, als we afval verbranden, houden wij ook assen over. Hoeveel assen hou je over? Zo'n paar procent? Ja, ongeveer 20%. 20%? Ja. Dat is nog best wel veel. Ja, 80% niet, hè, moet ik maar zeggen. Oh ja. En zijn die assen dan toch eigenlijk wel weer een soort afvalstof van de afvalverwerking? Ja, uiteindelijk wordt het gewassen, zodat het uiteindelijk weer een schone bouwstof kan worden. Bijvoorbeeld als fundering voor een weg. De as uit de afvalenergiecentrales, ook wel bodemas genoemd, wordt al jaren weggewerkt onder onze wegen. Uit elke ton afval die we verbranden, houden we 200 kilogram aan assen over. En daar moeten we iets mee. Ja, en daar zit dus ook een beetje een kink in de kabel. Dan ga je eigenlijk op zoek naar bouwprojecten waar je het in kwijt kan. Wat zijn het voor projecten dan? Nou ja, de bodemassen worden gebruikt voor de fundering van wegen. En zolang we nog wegen aanleggen in het land, kan dat een prima toepassing zijn. Hè? Maar op een gegeven moment wordt het natuurlijk wel een soort, ik noem maar een lineaire vuilstort. Een lineaire vuilstort? Nou ja, dan in plaats van één vuilstort maken we er gewoon leggen we het onder een lange weg. Dan noem ik het dan maar een lineaire vuilstort. Miljarden kilo's bodemas hebben een weg gevonden in infrastructurele projecten door heel het land. Lang moest het spul ingepakt worden in plastic. Nu zou de as zo goed schoongemaakt zijn dat het zonder zeil gebruikt kan worden. Maar in Katwijk schrokken ze zich een hoedje. In de bodemas die wegenbouwer Boskalis daar gebruikt voor de verbreding van een weg, troffen bewoners vreemde spullen aan. Nou, hier leg het dan, Teun. De batterij komt je tegemoet hier al. Dit is de bodemas? Dit is de bodemas in de Big Bags en hier zie je het vervolg. Dus kijk, John, ik zie daar een kliko. Dus eigenlijk is het zo, we gooien het vuilnis in de kliko. Dat wordt verbrand. Daar komt bodemas uit en het wordt dan hier gestort. Gedumpt, dat is de goede benaming. Ja. Wat zie je allemaal dan? Nou, hier begint het al. Het ijzer, plastic, de batterijen. Kom er even bij, John. Doekies, je kan het zo gek niet benoemen. Ijzer, het is gewoon shocking hoeveel plastic ook erin zit. Ik heb hier een batterij die aan het ontmantelen is. Dat is een batterij? Dat is een batterij. Maar die valt gewoon al uit elkaar. Het is gewoon schokkend wat je allemaal aantreft. De aannemer heeft gezegd, of niet alleen de aannemer, de gemeente ook, dat de verklaring, de certificaten zijn dat er schoon behoort te wezen. Ja. En wij hebben andere bevindingen. Dus die partijen die zeggen allemaal, op papier klopt het. Juist. En dan klopt het. Juist. Terwijl, ja, papieren zijn mooi, maar als je dan hier kijkt en dit zit er allemaal in. Als je dit zo ziet, dan heb je toch weer twijfels over die rapporten inderdaad. Ja. Komt het gewoon om neer dat het gewoon één grote vuilnisbelt is. Hier, weer een restje van een batterij. Ja. Hier, kijk, ijzer, schoon ijzer. Zou het met een magneten zo uit kunnen gehaald moeten worden. Gebouwd. Echt, het is niet moeilijk om te vinden allemaal. Nee. Kijk nou, ja. Jeetje, Mina. John. Ja. Wat zit er allemaal in? Het is wel een soort... Hé, hey, kijk nou! John. Hier. Een horloge. Eens kijken. Ah, kijk eens. Met de batterijen al. Nou, dan weet je wel hoe laat het is. Ja, dan weet je inderdaad hoe laat het is. Ja, ja. En John is niet de enige die weet hoe laat het is. Onze nationale toezichthouder, de inspectie Leefomgeving en Transport, trok anderhalf jaar geleden al aan de bel.
In een rapportage waarschuwden ze voor risico's in de bodemasketen. Querien, het ILT heeft deze signaalrapportage geschreven over bodemas. Waarom? Nou, wij zien een aantal risico's bij de hele keten van bodemas. En we zien bijvoorbeeld dat afvalcentrales langzaam zijn verworden tot afvalenergiecentrales. En daarmee moet er een soort constante aanbod van vuilverbranding zijn om aan die vraag tegemoet te kunnen komen. En dan blijft er dus ook steeds meer bodemas op de bodem van zo'n afvalverbrander liggen. En dat moet dan weer opgewerkt worden tot een schoon product. En wat zijn eigenlijk de risico's? Waar maak je dan zorgen over? Nou ja, op het moment dat er inderdaad schadelijke stoffen blijven zitten in zo'n toepassing, hè, dus in zo'n weg waar dat bodemas is gebruikt, ja, dan kan, als daar water bij komt, de gevaarlijke spullen kunnen dan uitlogen, dat uitlekken, zeg maar, ja, naar de bodem. En dat kan schadelijk zijn voor mensen en milieu. Wij hebben zelf een monster genomen van deze bodemas. Dat hebben we opgestuurd naar Wageningen, hebben we laten onderzoeken. Ja. En dat was schrikbarend, de gehaltes aan zware metalen. Dus je moet er niet aan denken dat deze zware metalen vervolgens de bodem inlekken. Ja. En vervolgens in het bodemwater terechtkomen, dus in het water. Nou ben ik zelf in Katwijk geweest. En daar heb ik echt een heel groot stuk grond gezien waar gewoon echt heel veel rotzooi in zat. Ja. Hoe kan zoiets? Nou, af en toe een batterij, dat moet kunnen. Nee, maar het zag er echt best wel heftig uit dan af. Precies, dat is vreemd. Ja. We hebben al contact gehad met de gemeente Katwijk. Ja. Om te zorgen dat duidelijk wordt waar dat nou vandaan komt en wat er gebeurd is. Stel dat het dus toch echt niet in orde is, hoe kan zoiets dan gebeuren? Nou, in die opwerkfase, hè, dus dat is het uit bodemas halen van verontreiniging, zien we dat een opwerker, die krijgt geld om het product af te nemen, maar die moet investeren om het schoon te krijgen. En daar zit een soort perverse prikkel in, waardoor het misschien wel loont om het niet helemaal volgens de norm of net niet volgens de norm te doen. Dus de verwerker van de bodemas, ja, die heeft dus al geld gekregen, ja, en alles wat hij vervolgens moet gaan doen, kost geld. Juist. En dat is dus eigenlijk een perverse prikkel om het misschien niet schoon genoeg te maken. Ja, dat is in ieder geval de zorg die wij hebben. Ja. En wij zijn op dit moment bij alle opwerkers inspecties aan het uitvoeren. De inspectie gaat op inspectie. De vuilnisman wil dat ook. Maar bij de leverancier van de bodemas en aannemer van het project in Katwijk, Koninklijke Boskalis, ben ik niet welkom. Wel mag ik op bezoek bij de grootste bodemasopwerker van het land. En die is te vinden op, je raadt het nooit, het Ecopark Terneuzen. De maanlandschap hier. Zou je zeggen? Ja, hè? Allemaal bergjes. Allemaal bergjes. Grote bergjes, kleine bergjes. Hier gaat het dus om. Dit is bodemas met alles wat er nog in zit. En onze kracht is om dat eruit te halen. Dat is jullie kracht? Dat is onze kracht. Ja. De grote kunst van de circulaire economie. Ja. Ja. Maar het stinkt wel trouwens, zeg. Dat als het uit de verbrander komt of als je het naar de verbrander brengt, dat het dan verloren is. Nee, er begint een nieuw leven hier. Ja? Ja. Dus ik zie rotzooi, maar jij ruikt de geur van de nieuwe toepassing. Maar, ja, maar wat zit hier nou toch allemaal in? Ja, je ziet hier ook nog wel plastic, hè? Zie je wel? Ja. Maar je ziet ook ontzettend veel ijzer erin zitten. Hè? IJzer. Ja. Zeg maar pannetjes, hè, van het hele huishouden. Hier, ook een pannetje. Pannetjes zitten er veel in. Maar die gooien mensen gewoon in de afvalzak. Hier, en velgen. En velgen. Butengasflessen. Dat zit eigenlijk allemaal in die vuilniszak. Nou, dat, maar, dat is mogelijk, hè? Ja, jij zegt dit is dus een nieuwe grondstof. Ja. Moet je er dan veel voor betalen? Nee, het zit allemaal rond de 0 euro. 0 euro. 5 euro bijbetalen. Dat hangt een beetje 0, hoe je... 5 euro bijbetalen voor? Dat de aanbieder, de verbrander, die vraagt dan 5 tot 10 euro. Moet je bijbetalen. Wat even, dit gaat echt zo niet. Tjonge, jonge. Een depootje verder. We gaan even een depootje verder, want... Tjonge, jonge. Sta je daar vaak in, die damp? Nee, nooit natuurlijk. Hè. Dit moeten we ook niet staan, hè? Oh, dat moeten we ook niet staan? Nee, wie verzint dat nu weer? Nou, we gingen even kijken wat erin zat. Dat kan je ook hier zien. Oh, hier, ja. Maar ik heb wel eens gehoord dat jullie juist geld toekrijgen om dat materiaal aan te nemen. Ja, dat zeker, ja. Dat is natuurlijk wel fijn, want dan heb je eigenlijk je eerste geld al binnen. Dan heb je eerste geld al binnen. Ja. Dat is geweldig. Ja. Dan heb jij dus al, en dan zeg jij, mooi, ik heb 100 euro. Ja. En nu ga ik er ook nog eens iets van maken. Nu probeer ik de grondstoffen eruit te winnen en te verkopen. En de andere 90% is mineraal. Ja. En die mineraal moet naar de grondweg- en waterbouw.
En krijg je daar ook geld voor of moet je daar weer voor betalen? Dan moet je aan betalen. Dus het is een heel spannend spel van... Misschien zit hier 10% waarde in en 90% niet. Ja, zo zou je dat kunnen zijn. En dan moet je dus vanuit die 10% moet je de rest eigenlijk verdienen. Verdienen. Als je naar de grote nul streeft, dan moet je dat proberen. Wij streven uiteindelijk allemaal naar de grote nul. Ja, we zijn allemaal een grote nul. Ja. We komen nu bij de opwerkingsinstallatie, vaktermen. Hier halen we alle metalen en andere niet-mineralen eruit. Dus daar gaat het in, van die berg? Ja, ja. Dan gaat het via de lopende band? Ja. Wordt het een soort schoonspul? Dan wordt het mooi bouwmateriaal. Oh, kijk nou! Daar komt al gewoon de eerste lading metaal eruit. Ja, dat zijn die metalen. Zuiver schroot. En dat gaat naar de hoogovens. Dat gaat naar de hoogovens? Naar de hoogovens. Daar heb je staal van gemaakt. Staalplaten. En daar rij jij volgend jaar weer van in een nieuwe auto. Nou ja, zeg. Geweldig, hè? Ja. Dit is weer slak waar veel ijzer in zit. Ja. Magnetische fractie noemen we dat. Dus ik krijg altijd nog een nabehandeling. Ja. Kijken, dit is nou schoongemaakte bodemas. Dit is schoongemaakte bodemas. Ja. Maar wat is dit dan? Dit zijn mineralen, steentjes, zand. Als je goed kijkt, zie je ook nog glas zitten. Ja. Dan gooi je ook niet alles in de glasbak, hè, zie je wel. Er zit gewoon nog glas tussen. En wat gebeurt hier nou mee? Dit materiaal is prima geschikt om in de wegenbouw te gebruiken. Ja, maar nou was ik in Katwijk. Katwijk? Ja, en dat was volgens mij kwam dat niet van jullie. Nee, nee. Maar er was een hele strook langs de weg, ja, met bodemas. Maar dat zat vol met batterijen en allemaal hele rare dingen. Ja. Het zag er niet zo uit als dit. Nee, nou, dat is heel vervelend voor hun. Dat kan ook nooit hun bedoeling zijn geweest. Ja. Ik weet niet hoe het erin komt. Nee. Maar in principe zit dat er niet in. Is het dan een beetje een soort stom toeval dat ik het daar heb gezien? Ik denk dat het stom toeval is, ja. Ja. Ik ken hun proces een beetje en dan kan het er ook gewoon niet in zitten. Maar hoe kan het er dan toch in zitten? Ja, vertel mij. Ja, vertel dus mij. Jij zegt dat is niet, zeg maar, de praktijk van de bodemas is nee, niet zoals nee, wat ik dan wat jij waargenomen, nee. Nee. Dan was hij op het verkeerde moment op de verkeerde plek. Of op het goede moment. Ja. Volgens Arie is het ondenkbaar dat er ergens in de keten gerommeld wordt met bodemas. Toch blijft het raar hoe het spul in Katwijk zo smerig kan zijn. Moest kijken. Jeetje, John. Moest kijken, dan loop je even te vroeten. En op hoeveel andere plekken dit het geval is. Want voor je het weet is de bodemas vakkundig weggewerkt in de bodem. Wat is dit dan, John? Dit is grond voor ons om de zaak een beetje te verdoezelen. Oh, wordt dit afgedekt. Dat je er niet bij kan eigenlijk. Daar komt maar het een beetje neer. Zijn ze hier nog een beetje vergeten? Hier zijn ze een stukje vergeten. Ja. De nationale toezichthouder waarschuwt dan ook dat het bijna onmogelijk is goed toezicht te houden. 1400 graafbewegingen per dag, moet u zich voorstellen. Daar kunnen wij ook niet, zelfs al zouden we verdriedubbelen, allemaal naast gaan staan. Maar hoe beoordeel je dan in het algemeen het toezicht op het gebruik van de bodemas? Nou, het toezicht in Nederland op bodem is complex. De regelgeving is heel ingewikkeld en de bevoegdheden zijn versnipperd. Er zijn heel veel partijen in het stelsel die allemaal een eigen verantwoordelijkheid hebben. Klinkt handig. Wij hebben bijvoorbeeld vanuit ILT toezicht op het productcertificaat. En dat betekent dat een bedrijf kan zeggen, ik maak bodemas, waarbij er dan bedrijven zijn die die opwerken controleren. Ja. Wij als ILT hebben weer toezicht op die certificerende instellingen. Maar de toepassing, hè, dus de aannemer die het afneemt en vervolgens in een weg legt, dat zit dan weer niet bij ons. Maar dat zit dan weer bij een omgevingsdienst. Maar dat is dan toch heel ondoorzichtig? Nou ja, een van de dingen die wij hebben gesignaleerd ook, is dat het bodemstelsel ingewikkeld is. En het zou enorm helpen als er iets van administratieverplichtingen komen, zodat het veel duidelijker wordt welke stromen naar waar naartoe gaan. Ja, ik neem aan dat er wel een hele duidelijke overzichtelijke kaart van Nederland is van alle plekken waar dit is toegepast. Daar wordt op dit moment aan gewerkt. Maar die wordt aan gewerkt? En een van de dingen die wij ook in die rapportage signaleren, is er is eigenlijk niemand die het totaalplaatje heeft. Niemand heeft overzicht en niemand is ook eindverantwoordelijk. Dat is toch niet goed? Het is een versnipperd landschap. Ja. Ja. En wat is dit dan? Is dit alleen maar as nog?
is eigenlijk alleen maar as. Dit wordt weer samengesteld met de grovere korrel. Ja. En dat gaat dan weer richting wegenbouw. En hier moet je weer, om die van af te, moet je weer wat meegeven. Ja, dus dit is eigenlijk afval. Dat is nog steeds afval in de zin van de wet. Ja. Maar het is ook een bouwstof, een secundaire bouwstof. Het is een bouwstof en het is afval. Ja, nou, ja. Ja, leuk toch? Ja, je denkt dat het leven eenvoudig is. Ja. Het gekke is dat de bouwers die het gebruiken, dat materiaal, dat ze er geld voor krijgen. Ja. En ik zou denken, als iets een normaal bouwmateriaal is, dan ga je dus naar de bouwmarkt en dan koop je bouwmateriaal, daar betaal je geld voor. Maar als je er geld voor krijgt, dan is het geen normaal bouwmateriaal. Nee, het is ook afval. En voor afvalverwerking krijg je geld. En ze verwerken dus in feite het afval van de afvalbehandelingsinstallatie. Het is afval? Het is afval. Het is geen bouwmateriaal? Nee. Dat is een van de punten waar we ons zorgen om maken. Want wat gebeurt er dan? Nou ja, de laatste tijd is er sprake van een aantal projecten waar er een hoop discussie over is. Van hoeverre die projecten zijn geschapen om maar zoveel mogelijk van die assen kwijt te kunnen. Wat zijn het voor projecten dan? Nou, een van de projecten is het Groene Schip, even ten noorden van Amsterdam. Daar gaat een gigantische hoeveelheid bodemas in. En de vraag is of dat zo'n goede toepassing is. Nou, Jamie, daar gaan we dan. Ja, het Groene Schip op. Het Groene Schip? Dat is toch helemaal geen schip? Nee, het is eigenlijk een berg, hè? Een berg, ja. We gaan berg beklimmen in Nederland. Dat kan dus. Ja. Dus eigenlijk wordt er een berg gecreëerd van dit materiaal. Ja, en dan is het de vraag van, was die berg nodig? Of is die berg een project om maar zoveel mogelijk van het materiaal kwijt te kunnen? Is het ver? Het is 30 meter hoog. Dat is wel fix voor een berg in Nederland. Zeker, ja. Waar vind je dat in de metropoolregio? Waar vind je dat in de metropoolregio? Ja. Precies. Er zijn ook minder nuttige toepassingen die misschien wel gecreëerd worden om het geld dat je meekrijgt bij het afnemen van bodemas voor een project te kunnen gebruiken. Dus die aannemer die kan dan maar denken van nou, ik ga maar eens gewoon een of ander lollig project verzinnen om daar heel veel bodemas in te stoppen en dan verdien ik er geld aan. Nou ja, het is een soort van definitie waar je aan moet voldoen om dat te mogen doen. Dat heet het moet een nuttige toepassing zijn. Ja. Maar er is natuurlijk best discussie mogelijk over wat is nou nuttig. Ja. Kijk, we zijn er. Kijk eens aan. We hebben bereikt. Wat is nou het mooiste stukje, Jamie? Ja, de 360 graden view hier is gewoon heel mooi. De 360 graden view? Ja, je ziet hier natuurlijk het Noorderbos, onderdeel van de Houtrakpolder. Ja, en als je dan omdraait, ja, dan zie je de Amsterdamse haven en zijn activiteiten. Zullen we daar ook even naar kijken dan? Het ziet er wel een beetje smerig uit. Ja, dat is een van de doelen van het Groene Schip. Een fysieke zichtbarrière voor de mensen. Wat is dat, een zichtbarrière? Nou, letterlijk een heuvel die het zicht ontneemt. Oh, deze dus heuvel is neergelegd zodat we dit niet zien. Ja, alleen als je dan opgaat, dan zie je het alsnog. Ja. Dat is dan jammer. Nou, dat vind ik juist wel mooi, dat contrast. Oh. Voor de aanleg van het Groene Schip sloegen de gemeente, Staatsbosbeheer en jawel, Boskalis de handen ineen. Samen verdienden ze er ruim 10 miljoen euro mee. Boswachter Jamie Jenner bewaakt de berg. Jamie, dit is toch ook wel een beetje een raar ding, of niet? Ja, het is een unieke plek. Ja. Het is gewoon een onderdeel van de Nederlandse natuur. En het verbindt ook het gebied hieromheen. Dus een afvalberg is ook natuur? Ja, daardoor is het gecreëerd. Maar ik zou het geen stortplaats willen noemen. Ja, hoezo is het geen stortplaats dan? Nou, dat komt omdat in eerste instantie we hier een recreatieve invulling van het gebied wilden. Ah, oké. Dus jullie dachten, we willen een berg. Ja. Je was gewoon een enorme behoefte aan een berg hier. Ja, ja. Klopt. We willen hier ook horeca. De horecaondernemer is al gevonden. Yes. Dus we gaan, hopelijk mag die gewoon straks hier gaan opbouwen. Ja, maar Jamie, als ik het goed begrijp, de afvalverwerker die komt van zijn afval af. Jullie krijgen er geld voor en maken een recreatielocatie die je ook vanaf de andere kant het zicht ontneemt op deze haven. Ja. En nu gaat afvalverwerking en natuur hand in hand. Ja, dat kan dus. Op deze locatie is het een prachtige manier waar verschillende functies samenkomen. Ja, ja, iets om trots op te zijn.
Maar het lijkt nu alsof er misschien bouwprojecten worden bedacht om dit spul kwijt te kunnen. Tegelijkertijd lijkt het alsof we dus afval uit het buitenland halen om onze afvalverwerkingsinstallaties te laten draaien. Dat is toch de omgekeerde wereld eigenlijk? Ja, ik denk ook dat de omgekeerde wereld is. Dat we dus, daarmee zijn we een soort afvalputje van Europa aan het worden. Nederland is het afvalputje van Europa aan het worden? Nou, op deze manier wel. Als wij afval aantrekken uit andere landen om hier te verwerken en uiteindelijk met bodemas blijven zitten, dan worden wij toch een afvalputje. Dit is gewoon helemaal schoon. Voldoende schoon om in de wegenbouw vrij toegepast te worden. Vrij van zware metalen? Of... Ja, vrij van zware metalen. Nee, dat voldoet aan de norm. Ja, wat betekent dat? Ja, niks is nul in nee, hè? Niks is nul. Dus het voldoet aan een bepaalde waarde. Ja. Dan mag het niet boven zitten, moet het onder zitten. Want we weten eigenlijk ook weer niet zeker of het echt helemaal schoon genoeg is. Nee, naar de toekomst toe niet. Nee. Volgens de huidige normen wel. Ja. Maar naar de toekomst erin. Klopt die norm? Over 10 jaar. Ja. Ja, wie zegt het? Dus ja. We kunnen ook die norm niet zo streng stellen dat we het gewoon nergens kunnen toepassen. Ja, dat heet politiek, geloof ik. Ja, het is dus niet zo dat we zeggen van de regelgeving is zo gesteld van dan zijn we maximaal schoon en minimaal risico, maar ook we moeten het spul gebruiken. En je moet ook het spul gebruiken. Ja. Anders moet je moet er ergens mee heen. Ja, precies. En doet het dan zo goed mogelijk. Anders dan reizen de bergen bodemas tot in de hemel. Dan krijg je alleen maar bergen. Ja. Laten we wat meer naar elkaar omkijken.